Als ik kan, een fotootje erbij. Ja, en ik heb ook al wat foto's meegenomen om te laten signeren. Dus, Maar jullie moeten er wel even op wachten, hè? Ja, dat maakt niet uit, want dat is de moeite waard. ja, je moet er wel. Het is echt de moeite waard te worden. We hebben er een gekregen, ja, van Marianne en van Frans. We zijn al heel lang fan, we zijn al 16 jaar fan. En ja, we proberen overal naartoe te gaan. Hier komt hij niet zo vaak, dus als hij komt dan moet je echt alles opzij zetten. En nu naar Frans toe. Ja, die komt op de slaapkamer te hangen. Ja. Een handtekening, een foto of een dikke kus. De fans werden goed beloond voor het lange wachten. Frans en Marianne zijn natuurlijk wel wat gewend, maar toch blijft het ook voor dit gelouterde duo elke keer weer spannend. Ik moet zeggen, we hadden niet verwacht dat ze zo'n grote opkomst zo 's ochtends vroeg. Het is toch 9 uur en ja, ik zeg, het is toch wel boven verwachting allemaal weer. Wij hadden zoiets van, oh, zullen er wel mensen staan? We waren echt zo zenuwachtig, echt zenuwachtig. Maar ja, je ziet het is eigenlijk zou ik in een hoekje willen gaan zitten en dat allemaal stiekem even bekijken en eigenlijk een traantje wegpinken, maar dat kan niet. Het is gewoon heel fijn dat dit kan en dat je ziet dat onze fans al met zo'n grote getalen 's ochtends hier zijn. Helaas voor Frans had hij geen tijd om te genieten van een stukje echte Limburgse vlaai. In plaats daarvan schonk de geliefde volksheld al zijn aandacht aan het publiek. En gevolg, jongen. Daarom maak ik hem zo leuk. Vind ik tenminste hoor. Hij is Bourgondisch, hij is altijd heel lief en vriendelijk en ja, joviaal, soms een kind. En hoe vond je het om bij Frans te zijn? Leuk! Ondanks de drukte bleef Frans er rustig onder, al voelt de zanger zich duidelijk wel thuis in Maastricht. Ik zeg, weet je waarom ik me hier zo fijn voel? Omdat ik een Bourgondier ben. Nou, dan zit je hier goed. Ik zeg, voor Bourgondiërs is dit Mekka. Ja, natuurlijk. Na ongeveer een uurtje werd de laatste handtekening uitgedeeld en zat het bezoek aan Maastricht er alweer op. Aan alle kijkers van TVL, hoi!